Wat je ook aangaf, ik schreef het gisteren ook in het AD. Het was niet zo gemakkelijk om uiteindelijk nog een aantal mensen te vinden die voor de camera... Nee, dat las ik. Nou, die gasten die niet wilden, die kunnen het schudden. Ja, nou, daar was er één iemand die reageerde daar weer op. Die was toch enigszins ontstemd dat ik dat geschreven had. En die wilde dat toch graag rechtzetten. En die wilde toch nog even de camera hebben. En nou, daar is die. Ik ben een paar weken op vakantie in Australië, ver weg. En dan lees je opeens een column van Wilfred. Jack wilde niks zeggen over de verjaardag van Johan, 62 jaar oud. Ja, dat kon ook niet, want ik zat inderdaad aan de andere kant van de wereld. En men wilde een beeldopname maken. En klaarblijkelijk heeft men bij RTL niet genoeg geld om dan gewoon een verslaggever over te sturen. En even naar me toe te komen en gewoon lekker op visite te komen. En een lekker vluchtje te nemen, 2 keer 24 uur. Daar lag het dus aan, Johan. Natuurlijk wil ik je feliciteren. We hebben wel eens tegenover elkaar gestaan, met name in de pers. Van jij iets over mij, ik iets over jou. Maar ik denk dat we in wezen elkaar gewoon mogen. En naarmate, dat zei je zelf ook, je wat ouder wordt. Je bent al een stuk ouder dan ik, scheelt zeker 2 jaar. Moet ik zeggen dat ik je heel veel gezondheid toewens. En heel veel succes verder met het programma. Waar ik heel erg, met veel plezier naar kijk, heel erg van geniet. Dus wat dat betreft, geen enkele rancune. Blijf gezond. En dat moeten we elkaar maar wensen. Want ondanks het feit dat we gewoon sigaren blijven roken. Wanneer mogen we het nou een keer gewoon weer in een uitzending doen zoals destijds. Komt het allemaal wel goed met ons. Dus veel gezondheid, Johan. En sans rancune, Wilfred niet meer schrijven, dat soort onzin. Doei. En? Ja, ben je blij nu? Nee, ja, maar Jack is natuurlijk... Kijk, wat Jack doet, dat is precies wat ik niet wil. Maar Jack... Sorry. Nee, ik vind Jack een fantastische gastheer. Een warme gastheer is het. En oude jongens krentenbrood. En ik vind het een prima tv-man. Maar het is niet mijn kopje thee wat Jack doet. Maar Jack is natuurlijk een uitstekend collega... En ja, ik ben de hele wereld met die man overheen geweest. Prima collega, niks mis mee. Maar het is niet mijn type van benadering van dit vak, als dit een vak is. Hè? Nee, maar er werd over borrelpraat gesproken tijdens deze zomerperiode. Wij zouden niet journalistiek bezig zijn. Hij heeft nu wel het gat gedicht. Hè? Ik bedoel, ja, hij heeft wel aangegeven. Je mag af en toe wel eens wat over elkaar zeggen. En ja, Jack begrijpt niet dat er geen camerateam naar Australië gaat voor zoiets op te nemen. Want Jack is opgegroeid, want hij heeft in Afrika gezeten, in zijn WK. En alle gasten vlogen heen en weer, ja, op kosten van de belasting. Betalen. Dus jij komt uit een andere wereld. Ja, maar ik neem aan dat je het gebaar toch nog wel kan waarderen. Ik waardeer ik waardeer het ontzettend, Jack. En je weet het, sigarenrokers zijn geen onruststokers. Nee, sigarenrokers onder elkaar, die groeten elkaar, net als motorrijders altijd. Ja,